Oké, dames en heren, jongens en meisjes, allemaal, komt-ie. I am a Macy and one day I will be. Ah, super. Lazy boy and daisies, it do be best three. Hey, hey! La la la, la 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 la, la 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 la. Sander, Ja? nevens mij best de betietje, hè? Ja, maar het is toch de 28e, toch? Nee, dat ben we nog lang net, man. Die band is hier nog net, ik zie nog helemaal geen publiek, dat best niet waar. Nou, dat denk ik dan ook. Maar dan kan ik niet verder spelen, hè? Even denken hoor. Ik heb misschien wel een mooi idee. Hier in Hilnaert is ook een basisschool. En volgens mij vinden de kinderen het hartstikke mooi als ik er eventjes heen ga om muziek te maken. Want zij kunnen er natuurlijk niet bij wezen. En hun ouders natuurlijk wel. Dus ik denk dat het hartstikke mooi is. Hoi. Jullie weten vast wel waarom ik hier ben, hè? Ja. Oké. Nou, dat komt inderdaad vanwege dat op zaterdag de High Night is. Ik was trouwens zo net in de tent al aan het spelen. En toen dacht ik dat het al 28 mei was, maar dat is natuurlijk niet zo. Zijn er toevallig ook jongens en meiden die ook zaterdag echt naar de High Night toe gaan? Mag niet. Ik mag volgend jaar. Nee, hè? Dus waarschijnlijk krijgen jullie oppas en gaan jullie ouders allemaal naar de High Night toe. Wat is nou uiteindelijk een grotere uitdaging? Voor zo'n feesttent vol met mensen spelen je alweer op squallen. Als ik nou heel eerlijk ben, het maakt mij helemaal niks uit. Ik vind in een feesttent spelen vind ik hartstikke mooi. Maar om af en toe op een basisschool bijvoorbeeld te spelen, muziek te maken, te dansen en te zingen met de kinderen. Ik vind dat helemaal geweldig. Het geeft mij energie, het geeft de kinderen energie en het brengt een heel veel positiviteit met zich mee. Muziek is verbinding en dat is gewoon heel belangrijk. Waarom zit die tent hier bij je in het dorp? Vertel. Voor de High Night? En wat gebeurt er op de High Nights? Nou, daar je het Sander en ik optreden en dan is het feest. Had dat die aan station zit in de tent? Ben je hem er dan ook bij? Nee. Maar waarom net? Nou, wij mogen er nog net komen. Nou, een mooie boel is dat. En in Hartemembel, denk ik. Ja. Ah, dan is het wel heel leuk voor Sander dat hij nou bij hem in de klas komt, of net? Ja. Ik ben eigenlijk door de organisatie van de High Night vroegen om hier even een morgen aanwezig te wezen. Om een soort van muzikale workshop te doen. En we hebben iets instudeerd. En dat gaan we nu aan je ten gehore brengen. Hoe pak je de boel even in? Ja, even inpakken voor de regen. Als op een vrouw nat. Ja. Dus jij doet het ook als vrijwilliger? Ja, klopt. Waarom? Waarom? Omdat ik gewoon dat mooi vind en dat mensen genieten. En ja, ik zou het zelf ook fijn vinden als ik oud ben, dat er iemand met mij gaat fietsen. Ja. Doe je me wel eens een wedstrijdje? Weet je eerst waarom is? We fietsen ook nog geen wedstrijdjes. Oké. Nee. Dan doen we, net wat die meneer zei, we kijken naar de vogeltjes, we kijken naar de bomen, wat er bloeit. Ja. Dus gewoon leuke dingen.
En doet hij wel eens een trucje op de fiets? Stijgeren? Nee, we stijgen niet meer. Maar dan zingen we ook wel eens met elkaar. Dat vinden mensen ook meestal heel leuk. Het is eigenlijk gezellig zingen door het dorp. Kunt je een klein stukje doen? Nee, ik niet. Nee, dat doe Ja, maar nu ben ik zo benieuwd naar... Nee? Mevrouw Brouw zingt ook graag. Ja, mevrouw Brouw? Ik heb u lief, mijn Nederland. Heb u lief, mijn Nederland. Applaus voor ons allen! Zo is hij.